Hartelijk welkom bij deze Winmo.nl video van misschien wel het mysterie der mysteries waar het Windows Phones aangaat. Is het geheugen van Windows Phone 7 toestellen nu wel of niet uit te breiden? Een vraag die eigenlijk de laatste tijd zeker wel op veel internetfora wordt behandeld en eigenlijk wordt er steeds niet echt heel veel duidelijkheid geschept. Wij gaan het voor je doen. Sterker nog, eigenlijk hebben we het al gedaan middels een artikel op Winmo.nl waar wordt aangegeven dat het dus bij sommige toestellen mogelijk is en bij sommige toestellen niet. Want waar de ene bijvoorbeeld te maken heeft met vastgesoldeerde flashchips, waar het dus niet mogelijk is om het geheugen uit te breiden, is er bij een andere Windows Phone model wel degelijk sprake van een verborgen microSD-kaart. En een verborgen microSD-kaart zou dus theoretisch te benaderen moeten zijn en dus ook in theorie vervangbaar moeten zijn. Hier in mijn handen heb ik de HTC HD7. En dit is een heel mooi voorbeeld van een toestel met zo'n verborgen microSD kaartje. Is het echt waar? Zit die er echt in? Is die te vervangen? In deze video gaan we laten zien dat het door de gebruiker met een beetje geduld en ook een beetje grootmoed, want ik moet er gelijk bij vertellen, je verbreekt wel je fabrieksgarantie hiermee, maar dat het dus met deze HD7 in dit geval wel degelijk mogelijk is. We gaan het zaakje eens eventjes van dichtbij bekijken. Dit is de achterkant van de HTC HD7. Dit stuk is de battery cover, of de batterijklep. Die kun je er gewoon als gebruiker zelf afhalen natuurlijk om bij de batterij te komen. Het gaat echter hier om dit stuk. En dit stuk is een wezenlijk los te trekken deel, maar wat dus goed vastgeklikt zit. En het is dus niet de bedoeling dat de gebruiker deze eigenlijk kan verwijderen. Het is echter wel mogelijk. Je kunt je vingernagels aan dit stuk hier eronder vastzetten en voorzichtig maar wel stevig omhoog trekken en dan komt hij dus los. Dat hebben we in dit geval al gedaan. Dus het gaat om het paneel waar het HD7 label en het Windows Phone label op staan. Hebben we die verwijderd, dan zie je inderdaad dat de HTC HD7 hier een microSD slot heeft. Dit is het volledige simkaart slot die je dus nu ontbloot ziet. En dit is dus echt een microSD-slot. Er zit hier een klein folietje. Als we die lospeuteren, dan kun je dus inderdaad zien dat er nog een kaartje in zit ook. Je kunt zelfs ook de 8 zien van de 8 gigabyte zogeheten dus intern geheugen van de HD7. Maar dat is dus gewoon een microSD-kaartje. Dit stuk hier is de behuizing van het slot. Dat zit vastgesoldeerd op het moederbord van de HD7. Dus je kunt niet het slot zo openmaken zoals je dat ziet bij toestellen waar je het kaartje wel echt van kunt verwisselen. Nee, het kaartje moet er echt uit en dat is die kant uit. Dit stuk van de behuizing hier aan de binnenzijde zorgt er echter voor dat het dus niet zonder meer mogelijk is, want de kaart wordt hier dus tegengehouden. Dus dat betekent dat we toch bij een paar schroefjes moeten zijn. En dat gaat in dit geval om 4 schroefjes in totaal. Die. Daar heb je voor nodig een klein Torx schroevendraaiertje van de maat T5. En daarmee kun je ze dus losmaken. Nou, in dit geval hebben we ze allemaal er al uitgehaald. Deze zit al los hier. Het enige punt is dat dit schroefje hier de bekende void sticker had. Dat betekent dus dat de garantie verlopen is op het moment dat je die doorboort en de schroef dus eruit haalt. Dat is dus wel nodig. Dus het is wel een risico, want je moet dit stuk van de behuizing losmaken om dus dit stuk hier omhoog te kunnen tillen om bij het slot te komen. In dit geval hebben we die 4 schroeven dus verwijderd en wij gaan nu laten zien dat het kaartje er dus uit kan. Je tilt dus dit stukje op, zie je, dus dit komt dan omhoog. Van tevoren moet je dan even zorgen dat je hier het folie hebt losgemaakt, zodat je dus bij de kaart kunt komen. Het is wel een precies werkje, want hij is natuurlijk niet helemaal los. Het is flexibel, zoals je ziet. Dus je kunt hem een beetje tegenhouden. Kaart die klik je eruit op het normale eject manier en daar is die. Dit is de kaart die erin zat. Een klas 4 8 gigabyte microSD kaartje van SanDisk. In dit voorbeeld gaan we deze dus vervangen door
deze. Dit is een klasse 2, 32 gigabyte microSD, HC moet ik eigenlijk zeggen, SanDisk kaart. Dus, wat wij gaan doen, is wederom dit stukje behuizing omhoog houden. Deze kaart voorzichtig onderlangs in het slot duwen. Ik hoop dat het allemaal goed zichtbaar blijft. Klik, hij zit vast. Het folie eventjes onder dat stukje doorduwen, zodat we dat stukje nu wel weer hier kunnen bevestigen. Zo. En dan rest ons nog het vastmaken van deze vier schroeven. De vier schroefjes zijn weer op hun plaats. Dan komt dus nu dit stukje behuizing wat we moesten lostrekken. Dat gaan we nu voorzichtig weer bevestigen. Zo, even kijken dat hij op elk punt goed vast zit. Ja, dan halen we de batterij er eventjes uit om de simkaart te plaatsen. Zo, plaatsen we de batterij weer terug. Plaatsen we de achterklep. En dan is het natuurlijk de grote vraag: wordt die 32 gigabyte in onze HD7 herkend? Het toestel start nu opnieuw op, zoals je ziet. Het toestel moet ook helemaal opnieuw worden gereset op het moment dat je het geheugenkaartje zou vervangen. Omdat het geheugen natuurlijk weer helemaal opnieuw moet worden gedefinieerd. Het toestel moet zijn hele hebben en houden weer opnieuw op het geheugen kwijt. Dus vandaar dat je niet aan een harde reset ontkomt. Maar zo te zien werkt het. En we gaan nu even de proef op de som nemen door in het settingsscherm te gaan kijken naar de geheugenstatus. About. En wat zien we daar? Een totaal opslaggeheugen van 29,51 gigabyte met beschikbaar 28,46 gigabyte. Nu weet je dat het altijd met afrondingen het verhaal van bits en bytes een andere weergave is, maar die 29,51 gigabyte is dus onze 32 gigabyte SanDisk geheugenkaart die we nu hebben geplaatst. We hebben beschikbaar 28,46 omdat het OS zelf ook nog wat kwijt wil kunnen op het geheugenkaartje. Dus om een heel lang verhaal kort te maken, het werkt. Je kunt de geheugenkaart in ieder geval in de HTC HD7 zelf vervangen door een groter kaartje en zelfs dus door een klas 2 32 gigabyte microSD kaartje. Goed, de operatie zit erop. Het geheel zit ook weer heel mooi in elkaar. Het klepje is gewoon weer makkelijk teruggezet. Maar ik wil er nogmaals op hameren, wees er alsjeblieft voorzichtig mee mocht je dit toestel hebben en het ook zelf willen proberen. En wees je er ook van bewust dat je de fabrieksgarantie hiermee verbreekt. HTC geeft natuurlijk geen officiële ondersteuning op dit grapje, maar je hebt kunnen zien dat het wel degelijk werkt en dus ook de moeite loont. Nogmaals, weet wat je doet en ben je niet technisch en weet je niet zeker of je het geheel wel weer in elkaar krijgt. Mijn tip is dan, doe het niet. Nogmaals, je hebt kunnen zien dat het werkt, dus tot zover onze bijdrage in dit bijzondere onderwerp. Bedankt voor het kijken en heel graag tot de volgende keer.